DJ, we krijgen nooit genoeg. We hebben de nacht nog voor de boeg met z'n allen. Ja, lekker lallen. We knallen de hoort op morgen vroeg. Doe die linkerhand omhoog, die rechterhand omhoog. Van links naar rechts en klappen. Doe die linkerhand omhoog, die rechterhand omhoog. Van links naar rechts en klappen, klappen, klappen. Het feest gaat beginnen, alle rennen gaan weer los. Alle steden, alle dorpjes, ja die hossen erop los. En nu even met z'n allen in die hele lange rij. Oftewel een polonaise en dan zingen we daarbij. DJ, we krijgen nooit genoeg. We hebben de nacht nog voor de boeg met z'n allen. Ja, lekker lallen. We knallen de hoort op morgen vroeg. Het is dus nu wel duidelijk, het is nu echt een feest. Alle kroegen, sportkantines, ja tekeer gaan als een beest. Daar gaan we nog een keertje ietsje beter dan daarnet. Alles voor dat leuke sfeertje, nee we gaan nog niet naar bed. Ja la, la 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 la. Ja la, la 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 la. Ja la, la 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 la. Ja la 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 la. Dank u wel. Goed. Koederskoederinnen, juryleden, horeca, wegafzetters, hartelijk welkom op de opening van het carnaval 2016. We hebben vorig jaar op 5 september volledig besloten dat Ilse onze prinses carnaval 2016 zal worden. Ilse had maar één woord. Dat zei ze vorig jaar bij de aanstelling van het prinsesschap of prinsessenschap. Het zou leuk zijn dat onze raad van 11 weer compleet zou zijn in het jubileumjaar. Ze heeft gezegd, ik ga dat beloven, ik ga er achteraan zitten om toch een volledige raad bij elkaar te krijgen. Het is hier gelukt. We zijn niet met 11 man, maar we zijn met 12 man, waarvan er 1 ziek is vandaag, helaas. Dus prinses Ilse, het is jou gelukt. Wij hopen natuurlijk, wij zijn er blij mee dat je dat voor ons gedaan hebt. Wij hebben het vertrouwen in u. En ik ga nu het woord geven aan de burgemeester. Het is 11 minuten over 1 geweest. Om de sleutel te overhalen. En als wij het vertrouwen hebben, ik denk de burgemeester ook wel. Ik ga nu het woord geven aan onze burgemeester. Dankjewel, Grootvorst. Het Windorp, 2 periodes. En vorig jaar was, daar moeten we nog een beetje verontschuldigen, want we hebben er allemaal niet bij kunnen zijn altijd. Omdat ja, de agenda is soms wel eens onoverkomelijk. En eigenlijk mag je bijna niet verontschuldigen als een carnavalsvereniging 44 jaar bestaat. Dat hebben jullie, en dat heeft het Windo net gezegd, op 5 september. En prinses Ilse heeft daar nog een prachtig woord van dank ook aan de gemeente gestuurd dat ze dat konden doen in zeg maar de oude Nissenhut. Want het was vorig jaar ook wel een emotioneel jaar, omdat jullie tegelijkertijd naast dat 44 jaar bestaan de stap hebben gezet om in de Leutfabriek, nota bene in het Hol van de Leeuw, zo ongeveer, om daar de werkplek te hebben voor jullie. Maar jullie zijn, en zo kennen we Westdorp ook, heel meedenkend, heel meegaand. En dat hebben jullie ook met hart en ziel hebben jullie het feest gevierd en daarna ook gezegd, nu is het tijd om naar een andere plek te gaan. Nou, dat was dus een feestelijk jaar. En meestal zak je in naar een feest. Maar dan denk je, ja, wat nu? Maar we zien, en Win heeft dat beloofd, we zien dat jullie opleven en dus weer een raad compleet hebben. Dat zie ik jullie. En ik denk dat ze in Westdorp daar ook heel blij mee zijn. Want het feest van Lol en Leut, zoals het heet, heeft ook heel veel serieuze kanten. En dan moet je dus ook goed beslagen ten ijs komen. Dan moet je mensen hebben. Jullie zijn gisteren alweer gestart op het basisonderwijs te bezoeken. Dinsdag sluiten jullie meestal af door 55 plus carnaval. Eigenlijk kan elk lid van het college daaraan deelnemen. We zijn gekwalificeerd daarvoor. Ja, Kees begint beteuterd te kijken. Maar jullie doen dat met hart en ziel. En daar willen we jullie ook hartelijk voor danken.
Jullie gaan de scepter zwaaien, jij voorop, prinses Ilse, en je bent altijd onverstoorbaar en vrolijk en opgewekt. En dat is denk ik ook goed. Je bent altijd ook zelfverzekerd. Je dochter is er ook bij. Ik heb haar net al gezegd, bijna is dat de jeugdprinses. En nu hoorde ik dat die jeugdprinses, daar kun je maar tot 12 jaar zijn. Dus, nou ja, 12 is ze niet helemaal meer. En over 10 jaar ben ik oud, zegt ze straks tegen me. Mag ik wel even zeggen, toch? Hè? Wij vinden dat niet. Dan zit je in de fleur van je leeftijd. Prinses Ilse, ik overhandig u, zoals Edwin zegt, op zijn Belgisch bijna, hè, u, de sleutel. En hoop dat je daar met recht en reden de komende dagen de scepter zwaait over Koeterdorp. En dat het hier een geweldig feest zal zijn van lol en leut. Met ook aandacht voor de serieuze kanten en de moeilijke mensen in de samenleving. Alsjeblieft. Beste burgemeester, raadsleden, juryleden, verkeersregelaars en overige aanwezigen. Welkom op de opening van Carnaval 2016. In september 2015 ben ik door mijn raad opnieuw herkozen om terug prinses te zijn. Dus ook dit jaar zal ik de scepter zwaaien over het Koeterdorp. Zoals u ziet zijn we dit keer voltallig aanwezig. Zowel de jeugd als de volwassen raad. En daar mogen wij zeker trots op zijn. Zeker voor dit dorp. Het carnaval leeft in Westdorpen. En dat gaan we zeker zo houden. Dit is natuurlijk ook te danken aan onze vrijwilligers en onze sponsoren. Natuurlijk wil ik de gemeente ook bedanken omdat zij het mogelijk hebben gemaakt ons 44-jarig bestaan in onze vertrouwde omgeving te vieren. Hier waren wij heel erg blij mee. Het was een erg leuk feest en hebben zeer genoten hiervan. Ook hebben wij die avond gelijk afscheid genomen van onze Nessehut en zijn inmiddels verhuisd naar de Leutfabriek. Ik vind het wel jammer dat ik de burgemeester niet gezien heb op ons 44-jarig bestaan. Die avond zijn wij wel blijven zitten met taart. Maar niet getreurd, burgemeester. Ik heb de taart alsnog voor u en uw raadsleden meegenomen. Ik hoop dat de taart zal smaken en dat u met z'n allen alsnog op deze manier een klein beetje ons 44 jaar bestaan met elkaar kan vieren. Verder wil ik u fijne dagen wensen en ik zal goed op de sleutel passen. Dinsdag zie ik u hopelijk weer op de sluiting van carnaval en laat mij dan even weten of de taart gesmaakt heeft. Verder wens ik u iedereen een leutig en gezellig carnaval 2016. Fantastisch. Ja, dat is een taart met wie het de carnavalskrant heeft gezien van jullie. Die kent die foto. Even er rondom staan. Dus ik heb hem goed gelezen, daar staan wij op. En ja, als je ergens niet bent geweest kun je bijna nooit meer goed maken. En ik dacht, wij zullen wel jullie staan erom bekend dat je een of andere opdracht meestal aan ons meegeeft. Maar dit bevalt ons wel als collega. Ja. Dat we geen opdracht meer krijgen, maar taart. En jullie hebben wel heel goed begrepen dat je daarmee een goede atmosfeer schept. En als we wat terug kunnen doen voor jullie, dan zullen we dat ook graag doen. En alsnog excuus dat we er niet konden zijn, want dat was het. Maar volgens mij was het feest er niet minder op. Maar goed, wij gaan hem opeten, we weten nog niet goed wanneer. Maar we kunnen er ook nu zo aansnijden, zodat iedereen een stukje van kan hebben. Dat lijkt me het meest democratisch. Want we delen alles met elkaar. Ja? Dank u wel. Nu gaan we over tot het installeren van onze nieuwe jeugdprinses Leovana I.
Kom dat wat doen hoor. En hierbij geef ik jou de sleutel voor de 4 dagen carnavalsleut. En ik hoop dat je goed op deze sleutel gaat passen. En dan geef ik nu jou op. Ja, ja. Dan ga ik ook nog even over tot het installeren van het adjudant. En dan wil ik nu graag het woord geven aan Leo Varma. Hallo koeters, koeterinnen en natuurlijk prinses Ilse en de burgemeester. Het is sowieso een eer om hier te zijn. En zeker omdat de Raad van 11 na een aantal jaren weer voltallig is. De jeugdraad is ook compleet. En ik ben zelf ook 11. En 11 is en blijft een zottegetal. Dus reken er maar op dat het een zotte carnaval wordt. Ondertussen zijn de koeters 44 jaar jong. En dat is heel wat voor zo'n klein dorp. En het is zo'n groot feest. De sponsoren en vrijwilligers doen elke keer weer hun best en daar ben ik heel dankbaar voor, omdat er elk jaar weer een mooie stoet is. En ik hoop dat dat dit jaar ook weer zo is, met veel toeters en bellen en natuurlijk veel mooie wagens. Burgemeester, even een puntje. Wij als West-Europese jeugd zouden het heel fijn vinden als jullie als gemeente mee zouden helpen aan een crossbaantje in het scoutingbos. Iedereen een zotte carnaval gewenst. Dankjewel, Leo Varma. Burgemeester heeft toch nog een opdracht, niet van mij, maar van de kinderen. We komen hier nooit weg, zo. Trek maar woorden in. Dus ik weet niet of u hier nog iets over te zeggen hebt. Nou ja, ik zag de wethouders alweer de oogjes glimmen. Die dachten, we hebben weer een klus. Maar ik begreep dat het over een crossbaantje ging, of niet? Ja. Ja? Nou ja, daar moeten we even goed naar kijken. En dan zit een college die wel gevallig is voor dat soort initiatieven. Dan zullen we even moeten kijken, want we moeten aan allerlei voorwaarden voldoen. Moeten we even kijken wie erover gaat. Ja, Jacques die zit al te popelen om het uit te voeren, geloof ik. Maar heb je een plan ervan? Ja, Nee. Nou, we hebben het gehoord, we pakken het op. Moet je nog even precies zeggen, een crossbaantje waar? In het scoutingbos. In het scoutingbos. Ja. Nou, kijk eens. Voor scouting hebben we altijd een bijzonder hart in het college, dus daar gaan we goed naar kijken. De gemeentesecretaris begint de zorg te kijken, die gaat een beetje over het geld op. Dus, goed. Dan gaan we, maar ik vond dat je een heel vrolijk opgewekte speech had. En op naar het zotte carnaval, toch? Ja. Dan wil ik graag nu even een momentje, want de raad van 11 van ons, die weet van niks. Ik heb zelf iets geregeld. Ik vind, omdat ze toch al die jaren achter mij staan en ook alles met ons doen, wil ik ze graag allemaal een medaille van mij overhandigen. En ik hoop dat we nog lang voltallig zeker blijven en dat we zeker leuke dagen hebben. Sorry, ik heb de bakken. Oh, ja.
wil graag Fabrice en Stefan even naar voren. Want ik vind dat die echt een warm applaus verdienen. En ik vind dat zij ook een medaille verdienen. Stefan? Alsjeblieft. Ik mag het niet heel anders gaan. Ik ga het door. Maar die zijn nog En dan wil ik iedereen een leuk en plezierig carnaval wensen. En hopelijk blijft het droog en hebben we een hele mooie stoet. Tot straks. De nacht, want wij gaan lekker hard. De glazen die zijn vol, we hebben dorst. We hebben goede zin en iedereen haakt in. Pas als de zon opkomt, gaan wij weer naar huis. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Sla nog een tapvat aan. We willen verder gaan. En liever 11:55 dan geen naar 1. En later weet ik veel, dan roept het personeel. Als het ze niet anders kan, gaan wij weer naar huis. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Nu gaat de duivel los en gaat het dak eraf. Zijn we klaar om te zuipen? We zijn geboren om te zuipen. Alcohol wordt remmen los. We zijn geboren om te zuipen. Alcohol wordt remmen los, daar doen we het nog voor. We zijn geboren om te zuipen. Alcohol wordt remmen los. Mag ik snel 10 bier voor de jongens hier? Doe maar 10 bier. Atte. Een biertje op zijn tijd is fijn. Een vlugel op een glaasje wijn. Ja, dat moet zijn, ja, dat moet zijn, ja, dat moet zijn. We tanken flink en gaan maar door en zingen allemaal in koor. We gaan ervoor, we gaan ervoor, we gaan ervoor. We zijn geboren om te zuipen. Alcohol wordt remmen los, daar doen we het nog voor. We zijn geboren om te zuipen. Alcohol wordt remmen los. Ja la la la, ja la la la, hey. Die handen in de lucht.
Dan ben ik stonker, als ze me missen, dan
Jouw kan het niet. Lachen, hè? Nou, hier, spreek het toch. Oh, jezus. Dat was een hele goeie. Ja, spreek het.
Oh, die ken ik! Ja, gezien hè? Ja, dat is Borgas. Oh, die gaat super! Hij was de grootste vrouw, ja zo, de tweede schuil. Ze klapte dus ik ben trouw, bij je dood, de mooie vrouw. Ja, onze warme bakkerie, we geven voor zijn brood en es la combe, el mocebo, de warme bakken Ja, we hebben niet zo wat te lekker vanavond hoor. Kom nou. Die zegt het is een fijne vent. Bij jou van de Ja, dat is allemaal niet, maar oh, kijk eens aan. Dankjewel. Josje nog? Oh, ik kan zo bekijken. Papa, dat is in de volgende direct gezien. Niet dat twee in de bossen staan. Ja? Dat is niet zelfgemaakte eiwitschuipjes. Dankjewel. Ja.
Even kan ik goed schelpad.
eens een keer had gedaan. Van voor naar achter, van links naar rechts. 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 Sinds wat kan ik niet meer slapen. Gaat die Torbenaars altijd zo snel voorbij? Ja!